de hoofdveterinaire zaken een zaak tegen de overheid heeft gewonnen. Het gaat om Arnold Dwarka Singh, die heeft zijn rechtszaak tegen de overheid op alle punten gewonnen. En dat betekent dat zijn ontslag van eind 2024 ongeldig is verklaard. De dierenarts krijgt met terugwerkende kracht zijn salaris en moet weer toegelaten worden tot werk. Dat heeft de rechter bepaald. Die vindt dat de overheid het ontslag van Dwarka Singh niet goed heeft onderbouwd. Het gaat om een incident van juni 2023, toen er 2 puppies uit de Dominicaanse Republiek binnen waren gekomen. Ze hadden niet de juiste papieren en waren mogelijk niet ingeënt tegen hondsdolheid. De veterinaire dienst liet de 2 puppies inslapen en dat zorgde voor heel veel commotie op sociale media en daardoor is Dwarka Singh ontslagen. Maar de ambtenaar heeft aan de rechter laten weten dat hij gewoon geen geld had voor opvangplekken voor een langdurige quarantaine van risicodieren. Hij had er al vaker om gevraagd aan de overheid, dus hij kon niet anders. En de rechter is daarin meegegaan. En Dwarka Singh is gewoon weer terug in zijn baan. Wil de overheid hem weer niet als hoofdveterinaire zaken aan de slag laten gaan, dan moeten ze een passend alternatief aanbieden.